Dus zeg maar, als je volgorde waren, hoe scoorde het was. Oké, eerst die glazen, nee. En dan, ik zie die pakken, dan die borden en dan die mensen pakken. Ja. Heb je dat, Jules? Ik nog gedaan met mensen naar Polen. Ik heb nog, los, we want to complicate life. Nou maar rechtig, as glazen en potten en pannen en lepels. Zodat nog vak, dan nog kopie. Dan wat ik kan grijpen. Ik trek me aan in die water. Als ik kom en ik was een boomkaal. Als ik een vorkje dan een bocht. En een lepeltje dan een pan. Als je volgorde niet meer bro. Zolang ik weet alles is gewas en afgespoeld bij een van mijn dag. En, maar in ieder geval, veel sociaal was hij beginnen. Waar begin ik? Ik begin, joh, los, je zit dan op een sport. En weet je waarom ik dit gevraagd? Because hulle sê, die body part met wat je begint, nee, sê baie van jezelf. Sien jy? As ons gaan in my bro, maar ik begin altijd die onder. Dus als je shower, nou niet shower moest nou spelen, verstaan je? Wat begin je met eerste begin? En ik praat nog niet van wat slaat die water eerste niet, zoals water zo ziek in de waslap en dingen, verstaan je? Sommige mensen moeten zo beginnen met die gezicht, sommige mensen beginnen met die, maar ik begin altijd die jong. Want ik heb nog andere dingen als een discussion topic. Als allemaal beginnen met die gezicht. Rare. Begin mensen. Nee, allemaal die lots mee was en je zou ook. Zo maak je zo beginnen met al die gezicht. Dat is mensen Zeg ons in die comment section. Ja.